Ze hadden weer van wat kregen. Ze hebben wat mijn naam, stel mijn naam, nou ja, zoek zo wat. Dat zit hier achter me. Dat is een beeldje en een hartstikke groot boert van nieuwbouw zwemcentrum De Welle. Neem eens even mij naar hoe dat giet toen je hem dit stellen had. Want dit is net zomaar wat je even onder die jaren mij neemt. Nee, klopt. Het beeld is aardig zwier. We denken een 2 ton. We hebben natuurlijk heel wat vergaderingsroeren. Denken maar van hey, hoe pakken we het aan, hoe gaan we het vervoeren, hoe gaan we het hijsen. Dus ja, we hadden de kop goed bij elkaar gaan en een goed plan maken. En ja, dit is het resultaat. Je ziet het. En het boert ook nog, want dat is ook net een liets bordje of zo. Hoe is dat hier? Nee, het is een groot boot van 6 bij 3 meter, wel in 4 delen. Ja, ik een stukje goede voorbereiding en dan heb je met mannenmacht ja, binnen 8 minuten weer voort. En hoe had je dat geheim houden in? Ja, ik moest snel handelen en net te volle zitten.